Van 10 tot 27 november keren bijna 4.500 moslims terug van hun bedevaart naar Mekka. De zogeheten Hajj wordt gezien als de meest belangrijke gebeurtenis in het leven van deze gelovigen. Op Schiphol worden de pelgrims op een passende manier verwelkomd met thee en lekkernijen. Dankjewel, hè. Alsjeblieft. Op wie staan jullie te wachten? Op mijn ouders, haar opa en oma, zijn schoonouders en zijn opa en oma. Mensen met de titel Hajj en Hajj en onze gezin. En dat is echt iets waar je gewoon wonderbaar is. Het is gewoon echt een stukje heiligheid wat je om je heen hebt. Op wie sta jij te wachten? Op een vriend van mij. En toen ik hem kende, was hij zelf geen moslim. En ja, opeens is hij zelf moslim geworden. Hij wou het zelf, hij heeft zelf onderzocht. Hij dacht van ja, dit is het. Wat hebben jullie hier? Dadels en de gevulling, dat betekent de zoetheid van het hart. En de melk is de reinheid. Ze zijn als het goed is, als ze terugkomen, zijn ze rein. En wij verwelkomen ze weer met reinheid. Wat ga je nu het eerste doen als je hem ziet, zometeen? Omhelzen. Wat ga ik doen? Ik heb hem gemist. Ik sta nu al met kloppend hart. Dus ja, ik weet niet. Ik ren naar ze toe, omhelzen. Alles goed, alles goed. Maar veel warm, veel warm. Heel warm. Heel warm. Bij boven 50 graden. Het is toch een beetje, de hele ervaring is natuurlijk. Als je van je bent geboren in Nederland en dan ga je daarheen en dan is het, ja. Dus ik moet nog alles even laten bezinken en beseffen en dat en dat. Maar ik voel me wel een stuk beter. Ik voel me gezuiverd als het ware.